eerder in House of Talent. Julia worstelt al een tijdje met haar stembanden en krijgt verschrikkelijk nieuws. Jules, je stem gaat ermee ophouden. Je moet geopereerd worden. Je moet echt niet vergeten dat je instrument, dat is je alles. Als je dat kwijt bent, heb je niks meer. Jij moet echt je smoel houden, want ik heb echt een hekel aan jou. Beetje donders goed. Ik laat niet zo tegen me praten, hoor. What the world needs now is love, sweet love. Je kon mij niet overtreffen. En wil je het proberen, zeg ik even. Lekker geprobeerd, dat lukt je never. Ze willen dat ik kom, maar ja, ik ben er. Julia verlaat met een knoop in haar maag het House of Talent. Ze heeft een afspraak bij de KNO-arts voor de uitslag van haar onderzoek. Nu gaat het even niet om hits of dope tracks, maar om wel of geen operatie. Zijn haar stembanden gezond genoeg voor de strijd? En ik moet het eventjes beseffen dat het leven niet alleen maar draait om het feesten. Niet alleen maar draait om het nemen en het geven. En ik heb nu een beetje fame en dat is cool. Maar dat is maar de eerste stap, snap wat ik bedoel. Ik ben nu onderweg naar het Icasia ziekenhuis in Rotterdam. En daar gaan we kijken wat er precies mis is met mijn stem. En of de knobbels erg zijn geworden. Of het geopereerd moet worden of niet. Ik hoorde dat jullie gisteren flink aan het schreeuwen waren geweest. Toen heb ik even mijn hart gelucht. Ik vind het gewoon een vuile rat, vuile slang is ze gewoon. Het is net alsof ik het afgelopen tijd niet wilde zien of zo, dat ze echt zo was. Maar natuurlijk, ze hebben ook echt een moment dat ze echt aardig is en zo, toch? Maar ze speelt het spelletje een beetje vies of zo. Zij heeft heel erg die, hoe zeg je dat? Die winnaarsmentaliteit. En als dat ten koste gaat van anderen, dan maakt dat niet uit. Ik hoop in ieder geval niet dat hij gaat zeggen van je moet nu geopereerd worden. Want dan ben ik wel gewoon echt de sjaak. Kan het dit hele programma voor mij gewoon in de war schoppen. Ik ben er gewoon helemaal klaar mee, man. En de hele tijd achter iedereen zijn rug om lullen en vies kijken. Okay. Ik ben er klaar mee. Ik mocht er eerst. En als ze drinkt, is ze superleuk. Maar als ze nuchter is, niet. Kom binnen. Ja. En kom zitten. Je weet de stoel nog wel te vinden. Ja, ik ken hem nog, ja. De vorige keer dat we elkaar hebben gesproken, toen hebben we naar je stembanden gekeken en gezien dat daar wat op te zien was. Ja. En dan is het misschien interessant om nu te kijken hoe dat er vandaag uitziet. Misschien liggen jullie karakters gewoon ver uit elkaar, dat jullie gewoon niet echt met elkaar... Nee, het is gewoon zo dat ik altijd gewoon eerlijk ben en gewoon het beste voor iedereen voor heb en iedereen wil helpen en dat zij dat totaal niet is. Ik weet zeker dat ik niet de enige ben die zo over denkt. Houd lucht en zeg maar weer. Ik vind haar een van de beste volkszangeressen van Nederland. Absoluut. Ik ook. Maar ja, ze moet bijvoorbeeld wel weer heel hard werken aan de performance, want dat ja, ze kan niet performen. En hoe ze is. Maar Julia is ook wel echt zelf. Ja, ze dat is echt zelf. Kijk, zo is ze. Ik zeg heel eerlijk, het staat me echt niet aan me. Die stembanden moeten mooie wit parelmoer van kleur zijn. Ja. Weet je nog? En die van jou, die zijn wel wittig, maar ook met wat roze vaatjes. En dat is het probleem. Zijn ze nou erger geworden dan de laatste keer? Nee, dat zie ik absoluut niet. En er zijn een paar mogelijkheden voor om daar wat aan te doen. En dit is altijd de moeite waard om het eerst met logopedie te proberen. Want zolang je niet hoeft te opereren, maak je geen wondjes. En ja. Dat scheelt ook, ja. Ik denk dat het haar dwars zit dat ze heeft zo'n wat doe ik verkeerd shit. Ik ben toch mezelf, ik doe het goed. Ja, maar omdat ze zichzelf is, ja. Is het juist verkeerd. Bel Daan. Yo, Daan. Hey, met Julia. Hey, hoe is het? Die knobbels die zaten er nog wel steeds. En er is in principe, het was niet erger geworden of zo. En hij zei gewoon, logopedie. Oké, okay. Wel een opluchting. Dus hij heeft niet geroepen over een operatie of een ingreep of wat dan ook? Nee, hij was echt veel positiever dan de vorige keer. Oké, okay. Opluchting. Hey, het is wel goed nieuws. Zeker. Ik ben er ook heel blij mee. I know that everything I need. Just see.
Hallo. Hey. Hey, vertel. Goed nieuws? Nou ja, goed nieuws zit er nog steeds. Mm-hmm. Maar het hoeft niet nu geopereerd te worden. Oh, beter. Echt? Ja. Nice. Ik ben heel blij voor je. Nou, pak wat eten en kom er gezellig bij. We zijn even een dagelijkse briefing aan het doen. Quinn heeft de schoonmaakroos gemaakt. Ja. Daar gaan we ons allemaal aan houden. Als je er niet aan houdt, dan gewoon de oude regel. Een dag niet op social media. En daar moet je dan ook aan houden. Ja. Wat ik ook nog wou zeggen is, als je iets niet bevalt van een ander, neem diegene gewoon even apart en zeg het op een normale manier wat er gisteren zeg maar, met Treffer en mij gebeurde. Iedereen hier heeft last van die shit! Niet schreeuw tegen mij, vriend. Schreeuw niet tegen mij. Begin niet zo te doen. Dat is gewoon niet chill als dat nog een keer gebeurt. Nou, laat ik dan maar gelijk met de deur in huis vallen. Joel, ik vind dat jij de laatste tijd een beetje fake gedrag vertoont. En wat doe ik dan? Dan ben ik het over filmpjes opnemen. Dat je eerst loopt te zeiken op ons en dan vervolgens als je daar je filmpje op gaat nemen. Hallo allemaal, leuk dat jullie kijken naar een nieuwe vlog van Julia van Helvoort. Ja, dat is toch logisch als je filmpje... Ja, maar ga dan niet fake... Ja, nou ja. Ik snap wat je bedoelt. En wat ik tegen jou zei gisteren, dat was gewoon ook wel hoe ik er over dacht en denk. Maar dat kwam er misschien agressiever uit dan dat ik het bedoelde. Dus voor mijn... Zeg ik dat echt? Ik heb echt een hekel aan jou. Jij bent een... slang. Jij moet je bek houden. Ja. Dat zeg ik gewoon om je op dat moment te raken. Dat is normaal, snap je? Dat zeg ik tegen iedereen waar ik op dat moment boos op ben. En ik wil toch nog mijn excuses aanbieden naar jou toe van gisteren, dat ik zo fel erin kwam. Het is niet dat ik totaal niet zo denk, want ik denk nog steeds dat je een slangrat acties hebt. Waarom moet ik dat nu pas van jou horen? Ik dacht dat wij een hele goede band waren. Nou ja, omdat ik het pas sinds 2-3 dagen heb. Ik zeg, de laatste dagen is het mij opgevallen dat jij niet jezelf bent. Dat... Nou... En ik ben nog steeds cool met je, maar het valt mij gewoon ja, op. Ja, maar gisteravond explodeert niet voor niks zo erg als er niet over gepraat is. Ja, dat weet ik niet. Maar laten we dat alsjeblieft de laatste keer maken. En ik vind ook gewoon dat we nu, zeg maar, hierover moeten kappen en gewoon chill met elkaar moeten zijn, want we wonen wel gewoon samen. Weet je wat het is? Ik hou er niet van als mensen niet zichzelf zijn. Ja, maar ik ben... Als er iemand hier zichzelf is, dan ben ik het wel, want ik kan niks voor me houden. Nee, maar wij hebben een beetje... Daar heb ik echt oprecht een goed gesprek met Bram over gehad. Dat ons opvalt dat je eigenlijk gewoon... Dat je ja, anders opstelt of zo. In wat voor zin? Ja, dat is moeilijk. Ja, weet ik niet. Dat je eigenlijk toch inhoudt met dingen en zo. Ja, tuurlijk hou ik mezelf in. Maar het is niet dat ik niet mezelf ben. Ik zeg gewoon bepaalde dingen niet meer. As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left. Cause I've been blasting and laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone. But I ain't never crossed a man that didn't deserve it. Maybe treat her like a punk, you know that's a heard of. Weet dat iedereen aan die tafel zat, dat die zat te lullen. En ik heb zoiets van, gooi het dan allemaal op tafel. Want wat Samir ook over je zegt, dat je slang bent, dat je rat bent, dat je ratte acties hebt en dat je dat ding, die dingen allemaal... Bram, die vindt het ook, weet je, maar die zegt er niks van. Dus ik had zoiets van, als ik het nu op tafel gooi, dan gaat de rest misschien wel ook zeggen wat hem of haar dwars zit. Dus kortom, iedereen is achter me gegaan. Nee. Dat, nou ja, dat gebeurt ook over mij, dat gebeurt over iedereen, weet je. Dan moet je ook helemaal niet wakker van. Moet je ook koud laten. I really hate the trip, but I got the look. As the croc, I see myself in the piss of smoke. Fool, I'm the kind of cheat that little homies wanna be like on my knees in the night, saying prayers in the street light. In the gangster's paradise. Wat er gisteravond is gebeurd, dat was wel helemaal belachelijk. Ja. Want daar had ik helemaal niks mee te maken. En dat hij dan net ook nog eens botte hasjes haalt om daar weer mij een slang en een rat te gaan noemen. Terwijl hij zelf hier alleen maar zichzelf voor lul loopt te zetten en weet ik het allemaal. Hij zet jou tegen me op. Maar wat... Nog een voorbeeld. Mensen die wat hoger staan in de social media charts. Dat je daar foto's mee maakt en dat je dan in de hoop dat je dan daar meer reacties en likes op krijgt, zeg maar. Ja, maar zover zijn jullie aan het denken, dus ik mag... Nee, ik ben met jou en Bram ben ik nou eenmaal het beste hier in huis. Het is toch logisch dat ik dan met jullie foto's maak? Ik heb alleen gezegd wat mij op is gevallen. Dat is het enige. En verder ben ik down met iedereen hier, maar het is wel zo. Het is een blijvende wedstrijd, snap je? If you gonna break my heart, just break it. If you gonna take your shot, then take it. Take it. If you
serious business dit, volgens mij. Nou, ik hoor net van Quinn dat jij en Quinn blijkbaar een heel gesprek over mij hebben gehad op de bank. En dat jij mee eens bent dat ik anders ben en me fake voordoe en weet ik het allemaal. Dat is niet waar. Hij begon tegen mij te zeggen dat hij jou fake vond de laatste paar dagen. Dat heb ik beaamd. Want inderdaad, ik vind het ook grappig om te zien dat als die camera aangaat, dat het dan een andere Julia is. Ik voel van hem gewoon een mes in mijn rug en van jou nu eigenlijk ook. Je wilt niet van mij een mes? Okay. Ja, omdat ik gewoon niet had verwacht dat jij zo achter mijn rug zou doen. No one told you life was gonna be this way. The job's a joke, you broke your love life still, hey. Ik praat helemaal niet slecht over achter je rug. Ik praat gewoon nee, maar je gaat wel met hem mee. Ja, maar ik ga... Luister, mensen die betrekken mij in hun gesprekken. I'll be there for you when the rain starts to pour. Het vervelende vind ik dat hij gisteren uit het niets zo'n uitbarsting kwam. En laatst zei hij ook al wat. En dat ik niet snap waar het vandaan komt. Ik denk ook dat het komt dat de spanning in het spel begint te komen. Tuurlijk, er komt concurrentie. Het wordt een wedstrijd. Maar goed, weet je, ik ben al lang blij dat nu dit gesprek hebben dat het uitgepraat is. Nou, kom maar hier, Hassan. I'll be there for you. Cause you're there for me too. Gisteren was Charlotte hier en die was gematigd positief. Ze was niet super blown away. I can see the sands on the horizon every time. Jullie stemmen kunnen heel mooi bij elkaar passen, maar jullie zijn totaal nog niet samen aan het zingen. Qua gevoel, nul. Van naar mijn hart, stel niet te veel vragen. Ik weet het niet meer. Als je je stem niet weet, gewoon doorgaan. Ik wil heel graag beginnen met een paar mensen zien. Doe een beetje die kant. My face above the water. Water, water. And my feet can't touch the ground. Touch the ground and it feels like. I can see the sands on the horizon every time. You are not around. Als je weet, dit is moeilijk, zeker tweestemmig a cappella, zonder beginakkoordje, whatever, nooit meer doen. Yes? Ja. Next. 6 uur in de morgen, stad al uit gestorven. De border booty komen, niemand wil het horen. Loop langs het huis van mijn ex. Het liefst ben ik met haar, maar die gedachte maakt me gek. Dus ik hou een taxi aan, zie mijn ingevallen wangen in de spiegel. Met de laatste tijd te hard gegaan. Stukken voor de liefde, koning in de discotheek. Nu zie je, oké, jij doet iets waar je goed in bent. Jij doet iets waar je goed in bent en jij doet iets waar je goed in bent. En als je dat samenbrengt, is het opeens leuk. Ja. Ik snap niet dat jullie dat niet vaker doen. Als een schaap tussen de wolven, naar bestemming onbekend. En niemand ziet hoe klein je bent. Ja, mooi. Mooi. Als je me niks te zeggen had, ik gedacht dat het Julia de optreden was. Ja. Als jij zingt, ben jij de baas. Weet je, voor mij de tweestemmig, dan is het gewoon... Ja, vond het lastig. Het is absoluut iets om uit je comfort te gaan. Ja. Luister, guys. Ik ga jullie voor morgen een 24-uurs opdracht geven. Morgenochtend hebben jullie een gezamenlijk lied ingestudeerd. Oh my god. Allemaal een stukje solo. En het liefst in het refrein nog iets meer stemmigs. Drie stemmig, oké. Oké dan. Zorg ervoor dat je hier gewoon hard voor werkt. Thank you. Put the work in. Ik zie jullie morgen. Tot morgen. Yes, tot morgen, yes. Man. Yes. Oké dan, guys. Trevor heeft een idee. Een mashup met al onze liedjes. Ik zou gewoon echt één liedje doen. Klein van Miley Cyrus heeft heel duidelijk coupletje, pre-chorus. Ik ken hem niet, maar moet ik hem even horen? Ik heb honger, ik ga even lunchen. Oké, maar hoe laat gaan we dit doen dan? We moeten wel oefenen, jongens. Ja. Jongens, we hebben nu een uur de tijd. Als iedereen nu weggaat, gaat het niet lukken, 100%. De artiesten zitten midden in de productiefase van hun tweede eigen single. Bij Ruby gaat het allemaal niet zo snel. Haar track is namelijk afgekeurd door het label. Maar misschien komt het toch nog goed. Nou, we hebben een single. Echt? Ja, je hebt hem mede zelf geschreven. Samen met Bram. We gaan voor Warrior. Echt? Ja. Wil je dat horen? Jazeker. Ik wil ook wel even een echt voorbeeld ook van jou, hoe je ongeveer wil laten klinken.
Want er gaat dus nu vanmiddag aan worden gewerkt. Maar nou heb je dus in die demo... Nee, ik vind dit echt niks. Geen hoekje, is te kinderlijk, hè? Ja, het lijkt net alsof ik 13 jaar ben. Stem. Ik wil eigenlijk helemaal andere kant op. Ik moet namelijk wel op het podium kunnen bewegen... en dat je een bepaalde attitude op je gezicht ook kan hebben van... I'm a warrior. En niet van warrior, maar gewoon warrior. Gewoon dat. Ik haat meisjesachtige dingen. Dat is gewoon mijn statement. Hi! Hallo! Hey, Julia. En Jim. Dan staat zomaar opeens de winnaar van het laatste seizoen van The Voice of Holland in het huis. Jim van der Zee komt even lekker jammen met Jorieke. Wel wat toffe tekstjes, alleen ik weet niet... Kun je hem voorlezen voor mij, alsjeblieft? Vind ik doodeng eigenlijk. Oké, okay, nou, dan lees ik hem wel. Ja? Dan zal ik hem niet delen. Not the end of it crossing. Lees het alsjeblieft net, want dan kras ik het. Je moet je niet zo schamen, joh, voor je shit. Dit is gewoon jouw shit en dat mag iedereen gewoon zien. Je bent hier om beter te worden, hè? Ja. Als je het altijd voor jezelf houdt, word je niet beter. Mm-hmm. Goed, ik ga alles wat we nu besproken hebben eventjes doornemen en doormailen. En we houden de vinger aan de pols en we gaan elkaar... Maar wat als ik die productie helemaal niks vind? Nou ja, we hebben een label en die beslist. Nou, ik vertrouw erop. Ja. Ja, ik moet wel. Ik ook. Samir scoort wel op social, maar al die aandacht vertaalt zich niet in boekingen. Manager Leontien wil dat hij zo snel mogelijk een bijbaan regelt. En na eindeloos bellen heeft hij beet. Ik kan donderdag beginnen bij een feestverhuurbedrijf voor partytenten en zo. En dat zijn heel veel uren. En ik heb gisteren gebeld voor een baantje, niet voor drank. Een beetje meerijden in een busje, een beetje bij feestjes langs. Hey, kratje bier, joh. Gewoon warrior uitwerken. Echt? Ja. Maar dan moet het wel echt heel top worden. Goed, joh. Ja. Echt heel cool. Ik ben echt benieuwd. Ja. Cool. Ja, ook cool. Goed nieuws. Ik weet niet of ik nou sta te springen dat jij voor hun gaat rijden. Weet je hoeveel dingen ik al heb geprobeerd? En... Ja, maar goed. Nou, ik ben enthousiast over die tenten-types. Ja. Laten we ze eens even bellen. I want to move on. Wat staat hier? Ja. Zo'n vibe. Dat is wel een lekker beginnetje. Ja, my nigga, stormy water. You're my harbor. We're on the show. Ja. Dus het is nog helemaal niet zo gek? Nee. Als jij het had aangehouden van hou ik lief voor mezelf, wat je net zei... Ja. En je dit dan niet had. Ja. Ik heb u gisteren gebeld in verband met het bijbaantje dat ik zoek. Ja, ja, in principe heel erg ochtend om 8 uur mag je voor mij part starten. Super. Okay. Ja hoor, dankjewel. Doei. Hoi. Nou, hier, zie je, als je eventjes druk maakt, dan heb je het gewoon voor elkaar. Ja. Klinkt top, maar je hebt jezelf veel te goedkoop verkocht. 10 euro per uur. Dus. It's stormy waters. You are my harbor. Where I can rest all day. Lekker man. Als je hem niet gebruikt, doe ik hem. Dit is wel catchy, toch? Na de stress van haar stembanden heeft Julia nu de kriebels in haar buik. Ze duikt de studio in om haar tweede single op te nemen... met een grootheid in de Nederlandstalige muziekindustrie. Emiel Hartkamp, de man achter de hits van grote artiesten... als Frans Bauer, René Vroeger en André Hazes. Oké, laat je hart spreken. Glas is half leeg als je pech hebt in het leven. Maar volgens mij is maar net hoe je bekijkt. Want je hebt het zo weer aangevuld als je heel goed om je heen kijkt. En beseft wat je allemaal hebt bereikt. Julia ligt strak op schema. Jorieke loopt hopeloos achter. Het label wil graag dat ze een cover uitbrengt als tweede single. Ze weet alleen nog niet welk nummer de voorkeur heeft. We moeten een originelere insteek vinden. Dat wordt nu gemaakt. Van 9 to 5. Working 9 to 5. What a way to make a living. Ik vind het echt een k-lied. Ben je de enige? Iedereen vindt het ontzettend leuk. Ja, kun je wel lachen, maar ik vind... We moeten er gewoon wat moois van maken, toch? Dat gaan we wel doen. Ik zeg proost, nog een toast. Op elk klein moment waarvoor we dankbaar zijn. Dus heb je volle glas gevuld met rode wijn en drink met mij.
werk voor je en ik wil ook dat het allemaal lukt, weet je wel? Op het moment dat we van het label terug horen dat ze niet twee liedjes willen, maar eigenlijk gewoon voor 9 to 5 willen gaan, is dat de keuze. En je kan het geweldig zingen, dus ik ben helemaal voor dit idee. Oké? Okay? Ja, joh. En bekijk het ook een keertje van een hele andere kant. Dan zul je het zelf zien, er is niet heel veel aan de hand. Ik zeg proost, nog een toast, op elk klein moment waarvoor we dankbaar. Yeah. Yeah. Pak het nog één keertje op, lieve schat. Alles goed, lieve? Want wat heeft Daan net tegen je gezegd? Dan? Het is super dat het sowieso een koffer gaat worden. Nee. Nou is de 9 to 5 uitgekomen. En daar ben ik echt totaal niet blij mee. Oké, maar waarom ben je zo verdrietig? Nou, ik had al gehoopt dat het in ieder geval nog een beetje mijn eigen ding was. Nog een beetje? Ja, man. Ik wil gewoon graag mee. Ja, laat maar. Dit had ik de eerste week, hoor. Dat is goed, lieverd. Je moet dingen uit handen geven en met tijdsdruk is het gewoon, voelt dat echt gewoon en ik werk echt wel mee, weet je, want anders ben je weer eigenwijs. Ik wil wel door. Ik wil gewoon de bal vanaf zitten. Het is gewoon hoe het is, toch? Jij bent je artiest, jij moet waken voor jouw creativiteit. Ja. Jij weet precies wie je bent. Goeie raad die Ruby meteen zelf kan toepassen. De producers zijn gaan sleutelen aan haar tweede single. Het resultaat heeft Daan nu net binnengekregen. Is dit waar de manager en de artiest naar op zoek zijn? Qua sound? Het voelt nog steeds een beetje als een dance track van ja, mij. Ja, oké. Okay. En daar wil ik echt van wegblijven. Okay. Het moet echt rauw beginnen. Ik kom eraan. Is goed. Ik weet niet wie dat is, maar het is een meisje. Wat? Een meisje? Ja. Oh, ik kom eraan. Oh, jij bent de vriendin van hey. Quincy, toch? Yes, Pepijn. Ja. Ik hoop het. Ik weet echt... Ah! Hij lief het! Hoi, schatje. Ik wil even met je praten, oké? Is goed. Met z'n tweeën. Yes, doe. Ja, sorry, ik stort weer even in, want... Ik probeer echt positief erover te staan, maar ik voel dat gewoon niet. Ik vind het gewoon niks. Oké, dat weet ik. Straightforward pop, gelijk een kick erin. Het is niet cool, het is niet vernieuwend. Wat was dat van Julia? Daar hebben we het over. Miss of the... Denk je dat ik daarmee ga? Denk je dat ik daarmee wat mee doe? Het was zo gezellig die avond, mijn vriend. Nou, kom toch, ze is toch niet lelijk? We hebben gezongen tot diep in de nacht. Joe, dat is toch gewoon een leuke meid, man. Doe eens normaal. Er is echt niks gebeurd, geloof mij. En iedereen deed met ons mee. Ik ga nooit meer zulke dingen zien. Sowieso niet. Ik wil niet iets op iemand nadoen. Ik wil gewoon echt een eigen karakter eraan geven. En dat doe ik ook aan mijn vocals. Oh, ik heb je zo gemist gehad. Nee, maar je weet dat het aan je laatste kans is, er is echt niks gebeurd. Nu kan je het nog bewijzen, hè? Er is echt niks gebeurd, schat. Als ik hetzelfde wil zingen als Taylor Swift, dan ga ik haar nadoen. Maar dat ga ik ook niet doen. Echt niet waar, geloof mij. Dan zie je het dan wel als je laatste kans is. Schat, what the f***? Ja? Ja. So happy. Ik ben gewoon lekker van jou, hoor. Zo missen we. En normaal. Delani leeft bijna iedere dag met pijn. Een van de symptomen van het chronisch vermoeidheidssyndroom waar ze aan lijdt. Het is loodzwaar en dat gevoel komt er soms heel heftig uit. Ze zei, ik wil niet eens oud worden. Ja, dat vind ik echt niet leuk om te horen. Ja, maar dat is niet slecht. Dat is wel slecht. Hoezo? Je gewoon blij moet zijn met je leven. Ben ik ook. Ik wil gewoon niet oud worden met een ziek lichaam. Dat hou je niet vol. Het is niet leuk om ziek te zijn. Ik ga mezelf niks aandoen. Vind ik erg heftig. Ja, als je alleen maar ziek bent, als je heel veel dingen niet kan, dan is het niet meer leuk. Ik ben gewoon mee. Het is voor mij gewoon logisch. Ik heb gewoon... Ja. There goes my heart a-beating, and you are the reason that I am still breathing. Vind ik echt heftig. Het enige wat ik leuk vind is muziek maken. Zolang ik dat nog kan doen, wil ik gewoon nog hier zijn. Maar als ik op een gegeven moment oud ben, dan hoeft het niet. Climb every mountain, swim every...
every ocean just to be with you. Fix what I daar heb je Samir. Nee, ik hoef niet te zitten. Ik heb geen zin in. Maar dat ik de zag houden. Ja, toch? Ja. Tuurlijk. Hoe is het met je gevoel? Je gaat alle kanten op. Die gaat alle kanten op. Ik vind het gewoon altijd weer dit soort dingen weer bij mij gebeuren. Begrijp ik. Ik vraag me gewoon af waarom dat altijd bij mij gebeurt. Ik snap dat we het allerbeste eruit willen halen, weet je. Alles gebeurt met een reden, dus misschien is het wel zo dat al deze tegenslagen jou een hele grote ster gaan maken. Jij werkt er heel erg hard voor, laat maar zeggen. Mm-hmm. Dus ooit zal dat worden beloond. Maandag in House of Talent. De pers heeft Quincy ontdekt. Vreemdganger. Ik heb nog niks gedaan met haar. Bullshit, man. Zo'n probleem, jongen. Ja, dat filmpje staat online. Vreemdganger moet iets uitleggen aan zijn vriendin. Dan pleur op, man. We kunnen misschien iets fixen met Telegraaf, dat ik een interview doe of zo. Of even mijn zegje daar kan doen.